Ladies and gentlemen, zet u klaar voor 2 straffe madammen bij de zwaargewichten! In de blauwe hoek, een zangeres en presentatrice die ook haar eigen brillen ontwerpt. Deze diva bokst sneller dan haar schaduw. Laat u horen voor de Beast from Beveren, Ellen de Muid! En dan in de rode hoek met 1,81 meter, de grootste bij de dames. Deze actrice is gepassioneerd door yoga, maar kan ze ook in onze ring het hoofd koel houden, dames en heren. Hier is Hilde de Paardenmaker! Welkom bij een nieuw gevecht voor Boxing Stars. En in de ring vanavond 2 actrices en 2 vriendinnen. Hilde de Baardenmaker en Eline de Munk. Maar in de ring is vriendschap onmogelijk. Ze hebben er allebei veel zin in. Ze worden allebei aangemoedigd door het publiek hier. En de winnares van deze partij zal doorstoten naar de finale tegen Marie Verhulst. De statistieken dan. Eline de Munk met haar 30 jaar, 9 jaar jonger dan Hilde de Baardenmaker. Hilde heeft het voordeel van de lengte, van het gewicht en van de reikwijdte. Eline wordt getraind door Hubert Vierens en in de hoek van Hilde de Baardenmaker staat Farid El Ouari. Het woord is nu aan topscheidsrechter Daniel van der Wielen. Ik sprak met jullie beiden in de kleedkamer. Ik verwacht van jullie een sportieve wedstrijd. Ik wil geen slagen in de rug zien, geen slagen in de nek. Oppassen voor jullie hoofd. Give the best you can. Shake hands. Klaar? Eerste ronde. En we zijn vertrokken. Allebei de normale houding, links voorstaand. En het is duidelijk uit de filmpjes dat de beide dames er goed over nagedacht hebben hoe ze dat moeten aanpakken. Ja, mooie linker van Eline. En terug. Eline de Munk die in de aanval. Ja, een beetje een stoot. Mooi gekant. Ja. Een rare manier van Ja. slaan. De stootkracht wordt daardoor natuurlijk veel verminderd. Maar Niet zeer omdraaien. Niet omdraaien. zelfbewust. Het was wel een beetje krabben, maar de stoten moeten recht uitkomen. Maar ja, het is een beetje nervositeit natuurlijk. De stoten worden een beetje getelefoneerd. Ja, Maar kijk, hier toch een fraaie stoot naar het lichaam. Dat zien we veel te vaak, de body shots. ja mooi van Eline. Naar alle kanten. Eline maakt het gevecht op het ogenblik. Ja, maar Hilde komt terug. Heeft tot dusverre haar voordeel in lengte en reikwijdte nog niet te veel kunnen uitbuiten. ja, ze speelt wel. Ja, mooie stoot van Eline en terug. We zien hier weinig voorbereidend werk, weinig plaagstoten. Het zijn vooral zwaaistoten. Ja.
Vooral zeer veel wilde stoten die veel energie vragen. Dat is niet onmiddellijk. Ja, ze staan allebei aanmächtig Ja. te blazen. Hebben op hun adem getrapt. Ja, vooral Hilde ziet er zeer vermoeid uit. Die een jab gebruiken. Die kan niet boksen. Die kan niet boksen. Zij wat rustiger. Gebruik die een jab, volg naar onder, volg naar boven. Ja, dat kun je makkelijk winnen. Die kan niet boksen. Ze is ook moe, geef gas. Ja. Oké? Adem, adem, adem. Oké? Rustig blijven. Je bent baas over de situatie. Doe het, benut het. Oké. Nummer 2. Inademen, uitblazen. Controle. Maak je niet moe door mee te gaan in het gevecht. En dan zie je toch eigenlijk ook dat er een heel groot verschil is tussen alles wat je in gedachten hebt. Zij heeft met yoga en meditatie heeft ze zich hier voorbereid. Maar we hebben hier weinig meditatie gezien in de ring. Het ging er toch allemaal een beetje wild en furieus aan toe. Ja, inderdaad, alle meditatie zoals wij gezien. Het is alleen, Alleen de klappen tellen. ja, hè? het is op bepaalde mensen een beetje wild slaan. Maar kom, toch veel Maar ze houden inspanning. er allebei de spanning in, dat in ieder geval. Maar het technische aspect laat nog een beetje te wensen over. Tweede ronde. Tweede ronde. Ja, kleine aarzeling bij Hilde precies. Ja, mooie counter. Ja, toch ook weer zwaar geraakt hoor, telkens weer. Een mooie counter van Eline. En de verdediging wordt natuurlijk, de dekking wordt totaal verwaarloosd bij Hilde. De slagen vertrekken van... Ja, mooie stoot terug. Dat was bedoeld als een stopstoot, maar die kwam inderdaad zeer Ja, hard door. terug. Weer een combinatie, telkens weer die rechtse. Daar is ze niet tegen opgewassen. Die rechterstoten van Eline Ja, komen terug. heel goed door. Stop! Ja, niet duwen, ze moeten op alles een beetje opletten. Ja. Ja, allebei de dames een beetje vermoeid nu. Ja, Dat was goed van Hilde. Ook geraakt. ja. Dus dat moet haar extra motiveren, maar ja. Eline komt mooi terug. Het is hier aan beide kanten de firma hak- en breekwerk. Ja, Dekking, nooit van gehoord. het is Meling. Oh, kniestoot. Moet je knieën niet gebruiken, hè? Geen kniestoten, hè? Oké? Doe het dan niet meer, hè? Oké? Geen kniestoten, hè? Ja, kniestoot was wel een beetje... normaal gezien is dat uitschakeling. Hè? Wel ja, dat Ja. is boksen zoals het in de 18e eeuw werd beoefend. Toen was bijten ook nog toegestaan, Ja. maar zoiets kan natuurlijk gebeuren. Dat is in de hitte van het moment en vol enthousiasme. Hele rake klappen worden nu uitgedeeld. Einde van de tweede ronde. Ik denk dat het een reactie Moeilijke- was van Eline van de paniek. Hè? Paniekreactie, de kniestoot. Ja, ik wil het ook niet kwalijk nemen. Het is een echte bokser, wordt je daardoor uitgeschakeld natuurlijk. Hey, jab, rechts. Wil je winnen of niet? Ja. Laat dan zien wat je kunt. Verlies de kopje zo niet. Oké? Die een jab, volg met die achterstand. Die achterstand is altijd raak. Achterstand ineenstaan. Doe dat in techniek. In techniek, alsjeblieft. Ja. Oké? Come on. Niet zomaar jab. Al is dat je alleen maar dat doet. Dat gaat elke keer raak zijn. Oké? Mooi werken. Laat je niet doen. Schoon rechts en door. Schoon rechts en door werken. Je hoeft niet wild te doen. Schoon rechts en door. Heen en weer. Echt waar, kun het. Laatste 90 seconden. Dat beest in, die taggen. Moet. Maar kijk, allebei met de mond open. Ja. Veel krachten verspild. Veel krachten verspild. Wel, ze hebben zich niet gespaard. Zeer spectaculair. Ja, ik denk dat de ronde ook weer een zeer dubieuze zaak wordt nu is het voor zeer de moeilijk. ringrechters. Ja, nu is het zeer moeilijk. Ja, want het is allemaal zo ongecontroleerd Ja. gebeurd. Ik moet eerlijk zeggen, de kniestoot verdient normaal gezien een vermaning. En daardoor zo normaal de ronde naar Hilde moeten gaan. Ja. Derde en laatste ronde. Dutch gloves. Achteruit. Box! Je zou in ieder geval niet zeggen dat het goede vriendinnen zijn als Nee, je zeker hen niet. hier allebei aan het werk Zeker ziet. niet. Stoten van zeer ver terug. Er zijn heel veel stoten bij die in het orthodoxe boksboekje nooit voorgekomen zijn. We maken hier een historie mee. Historisch gevecht. En duw en trekwerk.
dat Mike Tyson dit nog mag meemaken, hopen we. Stop. Niet aan elkaar hangen. Boksen. Ja, het is eigenlijk keihard. Hè. Ze geven elkaar geen duimbreed toe. Beide... En Eline heeft ook geoefend met de zwaardere partners. Ja. Om dat verschil weg te werken in gewicht. En dat scheen zich even te lonen. Stop. Gaan we even doen. Terug naar uw knie. Ik zag daar net terug de knie. Dat is verbanning natuurlijk een puntverlies. 1 puntverlies. Dat Dan mocht u uw knie niet doet gebruiken. normaal hè, gezien... Ik denk dat Eline terugdenkt aan de marathon van New York, die ze ook gelopen heeft. Knieën hoog heffen. En het is beuken terug. Geen verdediging, alleen aanval. Terug de knie. Ja, het wordt bijna een mechanisme. Maar het is een moeilijke beslissing, denk Ja, ik. maar ik denk door Gezien die kniestoting. Ja, als we de ronde gelijk geven, door de vermaning gaat de ronde uiteraard naar Hilde. Hè. Dat is 1 punt afgetrokken. Dus die ronde kan moeilijk naar Eline gaan. En daardoor denk ik, door de kniestoot, dat ze de wedstrijd verliest. Maar we hebben in dat filmpje ook gezien hoe gevoelig ze allebei zijn. Ja. En die emoties, die rollercoaster van emoties, die hebben ze toch opzij moeten Ja, zetten nu om zijn ze- hier deze partij. Ze zijn zeker niet te gevoelig nu. Nee. Maar ze hebben wel de slagen Ja. gevoeld, denk ik. Ja, maar ik zie er weinig gevoeligheid. Gelukkig waren er zeer onbesuisde en ongecontroleerde zwaarstoten bij, waardoor de slagkracht wat verminderd is. Ja. Want anders zou de averij niet te overzien geweest zijn. En de winner is... Hilde de Baardemaker!